Hey mensen, dit is Geert Kees van Sint-Rogen. Ik heb mijn camera naar buiten gericht en ik vind het heel mooi om dit tegen jullie te gaan zeggen. Ik wens jullie een heel gelukkig nieuwjaar. En fijne wensen en al die shit. Ik hoop dat het bij iedereen goed gaat. Iedereen is nog gezond. Ik hoop dat ik de miljoenen kanjer heb gewonnen. Die kans is heel klein. Maar als ik hem heb gewonnen, dan heb ik hem gewonnen. Niet meer niet. Maar ik heb nou de camera gewoon naar buiten gericht. Ik denk, ja, dit is toch wel iets interessanter dan wat ik normaal te laat zien. Dus ik hoop dat dit ho is. Hoorden jullie knal? Kaboom! Dat was even echt nice. Maar ja, het irritantste van een nieuw jaar vind ik toch altijd weer. Dan ben ik eindelijk gewend om 11 aan het einde van de datum te. Aan het einde van ja, aan het einde van mijn de datum te schrijven. Dus dan bijvoorbeeld 31, 8, 11, weet je, gewoon zo. Dan moet ik nou weer 31, 8, 12. En dan ben ik net gewend aan 11. En dan moet ik nou weer 12 erachter schrijven. Kom op zeg, dat is echt niet leuk. Dat vind ik altijd wel naaiend. Een nieuwjaar die is daar zo gemaakt, dat je dan net gewend eraan bent en dan mag je weer het volgende doen. Dus, ik ga vandaag, van dit jaar beginnen, ga ik wennen aan 13 schrijven. En als het 13 is, dan is het nu jaar niet blij, want dan denk hij zo van, ah kut, Kees was erop voorbereid. Maar, dit was even misschien grappig, of niet. Maar, het gaat natuurlijk om iedereen de beste wensen voor 2012 en ik hoop dat ik jullie bij mijn volgende Let's Play gewoon weer zie. En later jongens, wens me ook even een fijn nieuwjaar, wens iedereen een fijn nieuwjaar. Wel wens erop, en zou ik zomaar zeggen, maar ik hoop dat het voor Steenroog nog een heel goed jaar geworden. En ik zeg gewoon later. Later!